Wat komt er al je bij? Wat lijkt me een hele voorbereiding zo'n tocht te organiseren. Wat komt er al je bij? Zeker, we zijn er al een jaar mee begonnen. We moeten natuurlijk het afstemmen met de admiraliteitsdagen te gaan met hun organiseren. Maar dan moesten vrijwilligers regelen voor de onmeldbalie, voor de begeleiding op het wetter. We moeten de KNRM alles inschakelen, zodat we met z'n allen er een mooi succes van maken kunnen. Ja, want ik zeg inderdaad, je mag genoeg boten en suppen maaien. Dat is vanwege de veiligheid, maar waar mag je hem rekening mee houden qua veiligheid? Is het qua uitputting of onderkoeling, kind dat ook? Of? Ja, nou treft het jood gelukkig dat er mooi waar is. Dus onderkoeling zal minder het geval wezen. Maar zeker de zwemmers die 3 kilometer zwemmen, dat is een hele tocht. Je kunt op een gegeven moment stierveren. Op een gegeven moment kun je daar toch echt stoppen met het zwemmen. Dan moet er wel een sub bij daar in de buurt wezen. Dat is toch gauw het wetter uitkomen kist. Maar ook de KNRM die is erbij om bijvoorbeeld de onkomend verkeer alvast te waarschuwen dat er een hele zwemtocht onkomt. En hoe maken we dit zien? Is dit eigenlijk meer voor de willen of is dit echt een wedstrijd? Dit is geen wedstrijd. Dit is echt voor de willen, voor de prestatie van een zwemtocht uit te lezen. Daarom heb ik 2 afstanden maken. De recreanten 400 meter en ik een uitdaging voor de 3 kilometer. Elsenien krijgt straks een medaille. Ongeacht als 400 meter 3 kilometer zwommen hast en een mooie oorkonde met een tier erop. Zodat ik weer wist van, oh ja, dat had ik op die dag dit presteert. Wat een vitale prestatie. Het is wat je betreft wel voor herhaling vatbaar. Wij gaan van die dit gewoon wet van. Jo, Hanneke en mij zwom. Welke afstand had je die? Ik had de 400 meter die. En hoe gang dat? Op zichzelf goed, dus, maar ongetraind. Dus ja, dat is wel even heftig dan. Wie ik de eerste keer dat je zo'n tocht deed? Ja, dit is weer de eerste keer dat ik zo'n tocht deed. Dus ik ben wel zwemmer van huis uit, maar dat wel. Maar ja, dit is even naar jaren, dan weer even zwemmen. Ja, dat is toch wel even, zwier. Het is wel heel warm, maar ik kan me voorstellen dat het wetter nog wel vrij koud is. Of voelt het daar? Ik wie gleur niet. Ik hiet zwitten van binnen bij op een buik en zezen. Dus nee, ik heb totaal geen les van de kjeld van het wetter. Nee. Ik kan goed pakken, hoor, dus dat scheelt heel veel. En is het wel voor herhaling vatbaar? Jawel. Ik zal het nou wel een keer willen, ja. Dus jawel. Ja, het is ook officieel net een wedstrijd, maar je bent als eerste hoorkant. Lekker gevoel. Ja, nou zeker. Ik bedoel, ook al is het een recreatief tochtje, het maakt er altijd een beetje een wedstrijdje van. Het is altijd leuk om als eerste hond te tekenen voor zelfs. Dus ja, maar het bloot een aardigheidje voor zelfs. En ga je een soort oefening matten of voelt dat? Wat Chris niet al zei, ik zwem heel proteïntypen beter en ja, dit is een 3 kilometer, maar dit zwemt op tempo, maar vaak zwemt wat langer, 4 of 6 of ik wil 10 kilometer, maar dan zwemt het wel rustiger. En dat is nog wel even wennen, want ja, ze is nog wel wat meer te scrappen voor zelfs. Is het wat jou betreft wel voor herhaling vatbaar? Zeker weten. Maar ze maaien ook wel aan, maar dat is misschien voor de eerste niet leuk. Dit is voor de 3 kilometer nog wel goed te doen, man. En 400 wel voor iedereen proberen wel, dus prima. Gefeliciteerd. Dank u wel.